een Golf 2. Snapshot. Snapshot? Voor de ware golfliefhebber. Een hele mooie Golf 2 Madison. Hier zijn enkele kenmerken van de Volkswagen Golf 2 Madison. Uiterlijk. Het is vaak een opvallende tweekleurige lak met een contrasterende kleur op het dak en de onderkant van de carrosserie. Specifieke Madison-logo's. Het interieur was doorgaans voorzien van specifieke bekleding. Technisch was de Madison over het algemeen vergelijkbaar met die... Ja, je verzelt zo wat gebeurt er nou toch maar het geloerd, maar het is een zogenaamde 23 seconden microfoon. Na 23 seconden begint deze microfoon een zeer merkwaardig geloerd te vertonen. Ik zal het nog een beetje versnellen, want anders door het weer 23 seconden. 2, 1, 0. Een unboxing van dit mooie pakketje hier. Kijk, dit pakketje binnenkregen van de welbekende winkel. Ja, wij kennen het net, hè, deze winkel. De Niveau Schweizer. Niveau Schweizer. Voor al jouw foto, video en retail wholesale. Het wholesale. Ik pak het ook goed in in elk geval. Niks is te sterk voor mij, hè. Dit zit erin, jongens. De Videomic C. Deze verpakking weer een beetje concierge. Zodat het zo mooi hier in het Fries. Dames en heren. Dit is een windjammer. Ja, dat is om de wind in te gaan. Een windjammer. En dit is een microfoontje. En een poetje met zout. Wat doet hij? Nou, dit is een USB-C mic. Die ken ik op mijn telefoon wel goed is. Weet je wat? Zullen we pakken? Wat is het voor... Zo, ik eens maar erin doen. Dan klemt het er wat beter op. Zie, je klemt er nog echt goed op. Is dat wel? Dat zou iedereen wel nog op kennen, als het worst. Nou, ik denk dat het wel heel goed is, want anders dan was het waarschijnlijk ooit wingeroes. Zo. Ja. Zo een muziekje, dat burgertje. Dan kan ik gelijk zien, hè? Ik heb nou film je. De video ook even zo. Ja, audio opnemen via USB-microfoon. Dus nou, zit je erop. Draai een beetje om, want anders zit je in het jacht niet te filmen. Is het goed zeggen? Dan zei ze niks, hè? We moeten praten, hè? Mag ik nou praten? Ja, zei ze helemaal. Vertel eens even jezelf. Ik ben Freek en ik stage hier bij de Friese Vlagger, hè? Ja, hoe bevalt dat? Goed. Ja, ambulance. Ja. Goed, ja? Wat was je in ons zaal leert dan? Het editen, ik wil filmen. Ja. Valt het wel, hè? Zeker. Ja? Zeker, het is In een video, dan kun je helemaal stage erin. Ja. Of vormjouwing. Praten. Ja, zeker. Oh, dat klinkt goed. Ik ben Freek. Zeker. Ja. Zeker, het is Oeh, daar kan iets mis. Zit er net goed in of zo. Maar dat hier is krijgt dus even mismaakt geloerd. Ik weet niet wat er gebeurde. Maar nevens mij, ik weet niet wat er gebeurde. Nee, nou ja, ik ken heel veel analyses van. Ik weet gewoon niet wat er gebeurde. Ik ga in één keer aan met geloerd. Ik ben benieuwd dat het nou weer goed is dan. Misschien mag ik even wat langer omhouden. Want voor hetzelfde heel dan goed. Nou, dan geven we weer Freek. We moeten we checken, hè? Want dat 30 seconden filmpje, dus we moeten weer een verhaal vertellen. Je bent wel aan mijn video, hè? Vertel eens even wat voor video's je maatje was. Ja, ik ben bezig met de video van mezelf dan. Hoe het ziekje van mijn eerste auto. Nou, wat voor auto was nog aan? Mercedes, een oude Mercedes. Maar waar gaat nou onze eerste auto een Mercedes? Dat is de nieuwe al, hè? Ja, maar ter compensatie met de wegenbelasting is het wel weer goedkoper. En vooral als die op LPG gaat. Dat er ook komt. Ja, dan ga je weg. Jongens, 30 seconden en het is weer weg. Ja, nou. Ik denk wel wat hierin begint wel wat waard. Dus dat is niet confronteren je met een waardeloze product. Hè? Bas Schweitzer. Goedemiddag, Niveau Schweizer, met Abdel. Ja, hallo Abdel, je spreekt met Eduard Rekker. Is Bas Schweitzer er ook? Ja, ik zal even kijken of je een momentje heeft. Oké, ja. Een Edward Rekker, denk ik.
Nee, even snel. Eduard, kijk. Met Bas Schweitzer. Ja, hallo Bas, je spreekt met Eduard Rekker. Hallo. Goeiedag. Hey, goeiedag. Ik had een microfoontje bij jullie besteld van Reurde. Ja. Die heb ik vandaag ook binnengekregen, maar die is niet in orde, die microfoon. Is hij niet in orde? Nou, Nee, ik heb hem nu al een paar keer getest. Ik denk al een stuk of 6 keer. En na 33 seconden dan begint hij heel erg raar te ruizen. Ik ben wel behaard met hem. dat is vervelend. Ja. Even denken. Want ik zag ook dat hij al een keer open was geweest. Dus ik denk dat hij ook al een keer eerder teruggestuurd is. Misschien dat hij toen ook al Nou, niet... ik denk dat het gedemonstreerd was in de winkel. Want ik had gezien dat het dingetje... Maar als er een probleem is met zo'n ding... dan nemen wij hem altijd... dan gaat hij meteen terug naar de fabrikant. Oh ja. Maar het was een MEC, hè? Ja, klopt. Ja. En deze, vraag me nou niet of ik dat nu eens weet. Ik ga even kijken of ik... Nou ja, je hebt me geholpen, staat hier. You were helped by Bas Schweitzer. Precies, ja, dat doet het wel. Maar ik doe 2 dingen op een dag en ik kan er maar 1 onthouden. Dus dat is even kijken. ME. Geweldig. Klaar oké, zie? Klaar oké nog? Ja. Maar jullie te komen om te hier te raken. Nou, is het waar? Ja, wat dan? Het is wel heel veel kleuren in je. Ja, ik weet jongens. Kom je daar ook met een voorstelling van mij, maar dat bij Dit beige? dat is op de door, hè? Dat is hier beerster, hè? Ja. Maar met de kont ervan waren boeken. Tot zo. Ja, dat is die Zullen we het even ombrengen naar niveau Schweitzer? Want ik heb heel leuk contact met die man hier. Ik wil heel aardig. Ik wil heel veel humor. Gewoon een humorman. Eerste nieuwe bericht. Ontvangen vandaag om 16:36. Elke goeiedag, je spreekt met Bas Schweitzer van Niveau Schweitzer, uw favoriete leverancier van defecte producten te Amsterdam. Bas Schweitzer even, hè? De man van de humor. Nou, ik kom iets idee van hier, wie is dat? Inschikkelijk en weet ik volle wat. Ik dacht van, oh, misschien wist ik wel dat steken weer. Zeg van hier, laat ik een beetje van uitgang. Dat het ding ook weer omkomen zo. In elk geval, ze zullen verzwaren dat er binnen 2 weken nog zo naar komt. Want het wie net op voorraad of zo, weet ik volle wat. Nou, ik had ook een flat van zo'n microfoontje. Want laatst ik dus een keer een livestream dingen. Ja, als jij gewoon wel dat het windgeroer zal, ja, dat wil gewoon net. En dan mag ik nog wat gaffertape gaan, want ik ga dit weekend een putje in Den Haag. Ik ga net thuis. Oh, naar huis? Nou, de huis. Wat in? Nou, huis. Oh, naar huis. Oké. Ziet er wel goed uit, heb je iets speciaals? Nee, Oh, dit is gewoon even een beetje, ja, netjes, beetje. ja, netjes. Ja, mooi hoor. Dank Ziet u. er goed uit. Ja, wat heb je? Want dit is ook wel een ding, wat is een dasspel? Oh, een dasspel. Een mooi dasspel. Ja, wat is dat? Oh, met een bril erop. Nee, gewoon als houtwind. Dit is gewoon een knop. Om gewoon de strooptas even een beetje vast, Ja, een dasspel. vast te houden. Ja. Ja, mooi. Dank u. Ja, u ook bedankt. Nou. U ook, goeie ontjen, hè? Ja, Jen. Ja, goeie Jen. dag. Hoi. Een microfoon hier, ja. Ik hoor heel dan net. Ja, misschien zo'n mooi microfoon maar gekocht. Ik heb die worden voortgebracht, hè? En nou, wat is ze? Ja, ik heb hier correct even via bij de Action nog even deze microfoon gekocht. Ja, ik heb die horen natuurlijk verombracht naar niveau Schweitzer. Ik denk dat ik deze maar inbroken, maar mijn computer kon gewoon net werken krijgen. Tot 94 bij de Action, dus ik hoop dat het hier wat beter doet. Maar misschien is dit zo eens broeken. Aan de andere kant, ik ga hier echt nog wel een hele mooie microfoon op kantoor lezen. Alleen die is meer voor muziekmeisje bedoeld. Dit filmpje dat werd makkelijk terug, Freek Havenga. Die had een telefoon, ja die maakte ik ga. Oh. Ik ben hier aan het werk en ik heet Bart Volbeda. Ik zit hier op kantoor, mijn jongen die heet Freek Havenga. Solo.
Geweldig.